Hoi, ken jij de Uitpas al? Het is de voordeelkaart voor vrije tijd. Hoe werkt dat? Met deze kaart spaar je punten tijdens activiteiten en uitstappen. Scan je Uitpas aan een spaarzuil of scan via de app. Zo dus. Heb je genoeg punten verzameld? Dan kan je deze ruilen voor een gadget, korting of activiteit. Hoeveel kost dat? Een uitpas kost 5 euro en je krijgt er meteen al een welkomstpakket bij. En nog meer goed nieuws, want heb je recht op verhoogde tegemoetkoming of collectieve schuldbemiddeling, dan krijg je de uitpas aan kansentarief. Zo'n uitpas kost dan geen 5, maar slechts 1 euro en daarbovenop krijg je 80% korting op elke activiteit. Hoe koop je een uitpas? Kom naar een verkooppunt met je identiteitskaart. Daar helpen ze je verder. Meer info vind je hier. He